我们两个拍进去还是拍你一个？先拍你吧。对对对，没问题。Hi, ik ben mijn van. Ik heb heel veel verzoekjes binnengekregen om de Chinese papau te maken. Natuurlijk, alle Chinees heeft ooit een papau gegeten. En mijn lekkerste papau die ik ooit heb gegeten is gemaakt door een goede vriendin van mij. Daarom heb ik haar vandaag uitgenodigd om voor mij te komen maken. Natuurlijk ook voor jou. Speciaal voor jou eigenlijk. Dus, nou, hier is die. Hi. Hi, ik ben Aming. Mijn vriendin Aming. En zij maakt echt de lekkerste papau die ik ooit heb gegeten. Welkom. Leuk dat je mij komt helpen. Lekker, hè? Ja. Je hebt mij al opdracht gegeven wat ik moet gaan halen bij supermarkt. Ik heb hier natuurlijk Chinese kool gehaald en spek en bosuitje. Gist, klopt dat? Is de goede? Ja. Ja? Is goed. Oké. En hebben we ook nog bloem nodig. En verder hebben we nog suiker nodig. Beetje klopt suiker, dat? Ja. En water. Oké. Ik heb begrepen dat water een bepaalde temperatuur moet hebben. Klopt dat? Ongeveer 30 graden, ongeveer 30 graden. Okay. Niet zo koud. Niet zo koud? Ja. Wat is de functie van? Waarom jou nama? Omdat je moet activeren de vaatjeffen. Oké. Die is de functie daarvan is om de gist goede werk te laten geven. Ja. Hier is dan 35 graden. Nu beginnen? Ja. Ja. Heel veel, hè? Ja. Oké. Okay. Beter te veel dan te weinig. Dan naar suiker. 2 lepel genoeg. Wow. Ik heb de water. Ongeveer 5 minuten te laten. Oké. Okay. Loelen. Oké. Okay. Nou, klaar. Eerst koffie? Nee, grapje. Maar we kunnen ondertussen wel die vulling maken, toch? Ja. We hebben niet een hele Chinese kool nodig. Nee, te veel. Ja. Maar moet ook niet te weinig, toch? Dus ik mag zelf bepalen hoeveel. Hoeft alleen maar even gespoeld te worden. Die is behoorlijk schoon. Is dat dun genoeg? In een kommetje en dan? Beetje zout. Mama, ah. Oké. Okay. Het is de bedoeling water, om ja. Water uit de groen, uit de sneeuwkool te krijgen, toch? Ja. Oké. Okay. Zie je al die water die eruit komt? Het is ongeveer 5 minuten oud, toch? Kunnen we nu die deeg gaan maken? Als ik zelf papau gemaakt, ging ik altijd, bijna altijd in één keer water in doen. En, nee. Soms, en dan wordt het soms te veel. Te zacht. Ja. En dan doe ik weer wat meel erbij. Dat is ook kan wel, hè? Maar in de deeg hoef je geen niet een beetje zout erbij voor de smaak? Nee, hoeft niet. Nee? Oh. Dat heb ik dus weer verkeerd gedaan. Zie, je moet leren van de beste. Wow, heel hard, hè? Dit is zo-kwang, peng-kwang, min-kwang, sang-kwang. Oké, je moet zo lang doorkneden dat je de pan schoon wordt en je hand schoon wordt. En de meel moet schoon worden. Dat betekent helemaal glad uitzien. Ik heb geen naadvoerlet nodig. Voilà. Is de water worden. Oké. Wat zij bedoelt is, de gist is nu eigenlijk nog aan te slapen. Deze massa is nog aan te slapen. Nu laat die gewoon even wakker worden. Ja, want ze is wakker worden. Ja. Folie of een doekje? Doekje, natte doekje of niet? Kijk, je kwaad zo. Kijk, kwaad zo is niet op de temperatuur. Temperatuur. Als zomer.
Het is warm. Als het winter is koud, iets duurt langer. Ongeveer 50 minuten van de wakker worden. Dus nu moeten ongeveer 50 minuten... Kijk even. Oké. We gaan nu ondertussen de vulling maken. Ja. Die laten we gewoon... Laten hier. Ja, oké. Okay. Die gekneden meel moet zo meteen 1,5 keer zo groot worden als wat er nu is. Dus dan is die pas goed. Hoeveel vulling je erin doet, mag je eigenlijk helemaal zelf weten. Maar smaken we hebben... zelfs zelf voor hakken een beetje lekker stellen. Ja. Nou, ik ga dan wel hakken, want dan... Dat is toch niet zoveel, toch? Ja, niet zoveel. Nee. Moeten we een beetje gember of uitjes erin? Beetje voor de smaak. Gember? Oké, dus als ik vind dat ik deze te groot heb gesneden, kan ik gewoon nog wat dunner hakken. Zwaar. Ik doe wat oestersaus in. Dat vind ik altijd het lekkerste. Ik mag zelf bepalen wat ik erin doe. Oké, een beetje sojasaus erin. Niet te veel, want we hebben al zout in. En rijstwijn. Half dopje. Eén dopje. Eén dopje? Oké, iets meer dan. Een koffielepel kippenpoeder. Sesamolie. Genoeg zo? Vind je zo, hè? Gewoon maar. Niet handiger. Nu omdat er wel de Chinese kool in zit, dat zit er vocht in. Ja. Dus heb je geen water meer nodig? Hoeft niet, ja. Water of kipbouillon? Kipbouillon. Oké, ja. Als gewone vlees, kan wel een beetje water. Een beetje water. Een beetje smaken, ja. Ja. Een beetje vocht van het vlees. Het is niet zo droog. Oké. Chinese kool heeft zelf al heel veel vocht bij zich. Dus dan heb je geen extra vocht meer nodig. Als je alleen vlees hebt, dan moet je een beetje kipbouillon of water, smaakwater. Kijk, het is nu volgens mij meer dan 1,5 keer groter. Hoe kan ik weten dat het goed is? Van hoe het handje. Oké, die ziet uit alsof bijennest, bijenkorf. Dan is die goed.为什么要刚才不是已经发好了吗有很多气了为什么你现在还又要把它气给捏掉像如果这样子刚开始可以做像刚刚那样子做起来那个孔很大里面密度不够 Kon je eigenlijk ook al direct maken, maar dan is die dikheid niet goed genoeg. Dus moet je daarom nu de lucht uitknijpen. Zometeen als het gemaakt wordt, opnieuw even 20 minuutjes laten rijzen en dan pas stomen. En dan is de perfecte vorm. Dat betekent dus 2 keer rijzen eigenlijk. Eigenlijk hoe groter dit is, mag je eigenlijk zelf weten. Er is geen standaard maat hoe groot zo'n papier moet zijn. Kijk, hier in het midden moet het wat dikker zijn dan de uiteinde. Want in het midden ga je gewoon zo erin doen en dan de bovenkant wordt er gewoon vastgeknijpen. Inpakken. Deeg is inmiddels al op maat gerold. Zo. Dit is een echt super goed gevulde papier.
Daar is de eerste papau. Vier is eigenlijk al genoeg voor deze stoommand, want die gaat ze meteen nog uitzetten. En als je nog eentje erbij doet, dan plakt het allemaal aan elkaar. En dat willen we niet. Dus deze laten we nu ongeveer 20 minuten rijzen. Ik heb hier een beetje van die warm water uit de kraan gedaan. En dan doe ik het zonder te koken. Papau erop doen. En nu normaal gesproken, als je gewoon zo in kamertemperatuur laat, dan is ongeveer 20 minuten rijzen. Maar nu boven die warm water, dan neemt die ook een beetje warmte op. Dan gaat die waarschijnlijk iets sneller met rijzen. Tweede keer rijzen. Hier gaan we nog op een andere manier klaarmaken. Dit is om te stomen. Zoals je gewend bent. Maar we gaan ook nog een andere manier doen. Dat is bakken. De laatste ga ik maken, ja. Ik kan het ook. Oeps. En moeten we deze ook laten rijzen? Ja. Ook ongeveer 20 minuutjes? Nee, 10 minuten en 15 minuten. Het is nu al 20 minuten geleden. Kijk, volgens mij is die wel groter geworden. Ik ga nu stomen, de vuur aanzetten. Met de volle kracht. Ik heb vandaag niet zoveel te doen, dus zoveel ga je aan. Klapje. Ik hoef niks te doen en dan ga je wel lekker eten. Wat wil je dan? Mooi, hè? Eigenlijk vind ik het kleiner mooier. Mm-hmm. Hè? Nu is mijn vulling al op, dus we gaan niet meer papau maken. We gaan nu echt een soort brood maken, zonder vulling erin. Je kan wel met de pindakaas. Ja, je kan ook en met chocolade. De pindakaas erin stoppen, chocolade of zoals wat wij en hebben. Worst. Hier is hagelsla. Ja. Oh, worst kan ook, heb ik begrepen. Wat je nu moet doen is heel lang goed doorkneden, zodat die echt de lucht helemaal echt uitwerkt. Toch? Nog een keer, ja. Maak het ook, Lille. Dat alles? Nee. Oh, sorry. Ik dacht dat het nu al klaar is. Kijk, hier hebben we nu een beetje echt kraanwater erin gedaan. Heel klein laagje water. En dan een vuur aan en dan deksel op. Hoeveel olie? Maakt niet uit. Maakt niet uit? Dan is het altijd goed dat het dan niet heeft. Nu water een beetje verdampt is, na een tijdje koken, doe ik gewoon een beetje olie erbij. En dan met een lager vuur. Weer dicht, hè? Hoog vuur, dan brand je aan. Dan is die stomen duurt langer dan dit. Hetzelfde. Hetzelfde? Ja, nu kan je dat weer mooi stomen. Hop. Dan zal ik jij weer gaan kussen. Het was het, klaar. Ik doe nu vuur uit van de stoommand, maar nog niet openmaken. Nog een paar minuutjes zo laten, zodat die de vorm die eruit gezet wordt nog even behouden. Dus nu even nog niet openmaken. We hebben nog 6 over, dus ga ik ook weer zo'n bakken papau maken. Vind ik wel ziet er leuker uit. We hebben hier 6 wat kleinere papau, die gaan we ook weer bakken. Kookt, dus ga ik nu wat lager vuur zetten. Kijk. Zo kan het. Zeg maar dit. Wauw, namen door daar. Zoveel olie erin. Ik dacht dan een beetje.
Beetje je kreeg je dan. Zal je uitstellen. Mm. Beetje olie overheen als ook over de papal heen. Dan ziet er mooier uit. Glanzender uit. Olie die we over hebben, gaan we zo meteen uitgieten hoor. Dus is geen probleem, mensen. Die gaan we stomen. Mm. Oké. Okay. Als we toch al bezig zijn. Is dat bijna goed? Deze dan? Kijken. Oh, deze ziet er wel beter uit. Ja. Vader, moeder, broer. Hele familie. Vader, moeder, grootste broer en kleinkind. Mensen. Ja. Beetje sesam, beetje mooiste. Als we gaan nu de olie. Olie. Moet ze uitdoen. Is klaar. Prachtig! Mijn mini is ook heel mooi. Ja, ook een mini. Je gaat eentje maken met hagelslag in. Toch? Kijk uit, Josje. Ja. Was zo heet. Hopelijk, zoveel. Een beetje warm, hè? Smel die daar direct. Oké. Dan kunnen we gewoon naar eten. Ja. Kijk, drie verschillende varianten papaal in één keer. Gebakken papaal, gestoomde papaal en zotte brood zonder vulling. Eet smakelijk. En jij bedankt. Ja. Superleuk. Ja. We gaan volgende keer dumpling maken, toch? Okay. Met Chinees nieuwjaar. Ja. Afgesproken, hè? Ja. Zie, ik heb weer iemand bij, hoor. Nou, dit was het. Eet smakelijk. Als je mijn video of onze video leuk vindt, duimpje omhoog. Dag! Bedankt voor het kijken. Wat een lief van mijn YouTube-kanaal. Maha,